Welke wil jij? Dat jij gewoon één zit. M&M. M&M. Duur geworden. Hoeveel? Kut, jij krijgt echt maar 10 cent van mij. Oké? Ja. Welke wil jij, M&M? Ja. Mag een McFlurry Solero en een McFlurry M&M. Een wat? M&M. Oh, die wie is er zijn? Nee, heb je weer niet opgenomen. Het is steeds aan het lopen, ik weet niet. Kijk eens hoe goed die mevrouw dat kan. We zijn vandaag live bij de McDonald's. Wat een gezelligheid hier. Daar gaan de M&M's. Lekker veel M&M's. Solero. Lekker Solero's. Met veel saus. Zouden. Oh, ik heb pot maar door. Nou. Pompen krijgen, pompen. Lukt zo. We gaan chicken. Dat is nog steeds hij. Het is een McDonald's movies. Wie movies? TV. Sanita TV. Dit is het einde van Sanita TV.